Het is vrijdagavond, bijna 8:30 en het is super rustig op straat. Omdat zo de eerste aflevering van The Voice of Holland begint. Ik ga kijken bij Megan en bij haar ga ik de boze soundcheck doen. Shit, ik moet opschieten. Hey Megan! Hey, ik kom eventjes gezellig bij je kijken. Hey, leuk je, nou kom erin. Zo, wat een vol huis. Hallo iedereen. Hallo. Kijk eens, voor je, een cadeautje van mij, voor jou. Kijk. Ja, daar komt hij. Hey. Oh, dat is heel leuk. Lust Nou. iemand een stukje taart of niet? Hallo? Dit zijn de Blind Auditions. Megan, we gaan natuurlijk bij jou de boze soundcheck doen. Yes. En ik heb hem voor je aangesloten. Ben je benieuwd hoe die klinkt? Ja, ik ben echt onwijs benieuwd. Nee, dit klinkt toch net live op deze manier? Ja, dit is net live. Wauw. Ik ga voor Marco. Nou, we hebben net je optreden gehad. Eens eventjes kijken wat voor tweets er zijn binnengekomen. Hier van Echtper Prins. Wat een stuk, wat een stem. Megan, ik ga voor jou. Wauw. Nou, Megan is nog eventjes aan het zingen voor een fan, want we hebben nu een chatsessie. Ik zat vandaag met Megan, zij is door. Zij zit bij Team Marco. En jeetje, wat staat ons nog een hoop te wachten zeg. Volgende week ben ik bij een ander talent. En hou de website in de gaten. Zij is nog even door aan het chatten. Tot volgende week.